giura! Ja, goedenavond allemaal, ik ben Mensura Zverko, kom uit Montenegro, voormalig Joegoslavië, nou ja, voor mij is het één land. Ik wil een paar gedichten voordragen, want ik kan niet zingen, ik kan niet dansen en swingen, maar dichten kan ik wel, als één van de best. Je kan niet geloven, moet je horen. Dat is een gedicht die ik geschreven heb toen mijn broer was soldaat in de oorlog. En helaas heb ik dat niet afgemaakt. Na 10 dagen liep hij weg. Omdat hij vond heel erg om eigen vrienden te schieten. Dus kreeg ik een brief. En voor die brief heb ik een gedicht van gemaakt. Hij schreef: lieve zus, meestal schrijf ik wat ik met mijn vrienden doe. Waar ik uit ga. En dat alles goed is. Maar nou zus, dat kan ik niet. Dat gaat niet. Vrienden die ik had, zijn mijn vijanden geworden en zitten nou allemaal in het leger. Het plaatje waar ik heen ging is afgepakt door vijanden. Er is geen plaats voor mij. Ik wil je vragen, begrijp je er wat van? Ik denk soms dat het niet waar is. Ik denk soms dat het een boze droom is. Tot gisteren zaten we samen meisjes te versieren. Vandaag is hij een grote vijand voor mij. Tegen mij zeggen ze ook: binnenkort, we halen je op. Dan word jij één van ons. Nou zus, ik kan je één ding vertellen. Ik heb geen zin in dat gevaarlijke spel. Maar ik vraag me af, zullen ze mij met rust laten? Zullen ze mij kunnen begrijpen dat ik dat niet kan? Zullen ze zeggen, die lafaard. Weet je zus, ik ben geen lafaard. Maar op mensen schieten die ik al jaren zie en ken, kan ik niet. Kans. Geef elkaar kans. Kans om weer liefde hebben. Een kans om excuses aan te bieden. Een kans om te vergeven. Een kans om fouten te herstellen. Een kans om gelukkig te worden. Geef elkaar de kans. Want zonder kans bereikt men niks in het leven. En denk daaraan, alles kan als men wil. En als daarvoor een kans voor krijgt. Een vriend, iemand die om je geeft, iemand die voor je klaar staat, die je hand vasthoudt als je het moeilijk hebt, dat is een vriend. Iemand die lacht, die lachend bij je komt en zegt je bent lief. Iemand die altijd tijd voor je hebt, die je nooit de rug toekeert, dan weet je zeker, dat is een goede vriend. Als die naar je toe komt en om je gunst vraagt, zeg nooit nee, want dat is een vriend. Je kunt alles tegen een vriend zeggen. Met een vriend kon je lachen, dansen, grapjes maken. Maar doe je vriend geen verdriet, want dat doet pijn. Het is moeilijk om een goede vriend te vinden, maar als je die toevallig hebt gevonden, zorg dat je die nooit kwijtraakt, want een vriend is goud waard. Dank je wel.